allemaal? Weet er nog iemand wie ik ben? Ik ga nog eens nootjes in mijn huisje leggen, ze. Want van wie had ik dit huisje weer gekregen? Van de vogeltjes. Van de vogeltjes, hè. En om een stappertje te spelen, want ik verveel mij een beetje en ik ben helemaal alleen. En wat ben jij aan het doen? Ik was nog nootjes aan het zoeken. En kijk eens, Walter. Even een stappertje eventjes. Heb jij tijd of moet jij nog nootjes zoeken? Nee, ik heb er al, maar mijn nestje is vol, hè. Zie je het? Weet je wat, ik ga even stoppen. Ja, maar ik ga hier staan en ik ga op die. Ik ga niet kijken. 1, 2. Wie niet weg is het gezien. Ik kom. Gewonnen, joefie. Dat is wel moeilijk verstoppen, Oh, zeg, dat was een goed plaatje. Weet je wat? Ja, Nu mag je. Oei. Ik kan wel niet tellen. Helpen jullie eventjes mee? 1, 2, 3, 10. Al wie niet weg is gezien. Oh, maar kom zoeken. Nee, had ik niet bij? Misschien daar wel bij die grote. Zit er niet bij de rest? Oeh, zoveel oplossingen. Oh, Walter. Oh, ik had toch een goed plaatsje, Wolkse. Ja, nu ga ik terug naar mijn huisje, Walter. Maar Kraakje, ik heb eigenlijk nog een vraagje. Ik ben dit weekend helemaal alleen thuis. Mijn mama en papa zijn weg. Ik ben een beetje bang. Helemaal alleen in mijn paddenstoelenhuisje. Maar ik had zojuist gedacht toen ik hier achter het jetfiets verstopt zat. Hè. Misschien kun jij bij mij in bed komen slapen. Mag dat? Om te slapen op vakantie, joepie. Ja, mag jij bij mij komen logeren? Ja, kom. Oh, dag. Dag. En wat moet ik zoeken? Wat zit er onder de wortels? Oh, mooie steen. Oh, zit er Dat is een een steen. kraakje of iets. Oh, wat is dat? Dat is net zo. Misschien zit daar wel iets moois. Maar ik kan er niet goed aan. Ik zal de boom eens afzagen. Oeps. Afzagen. Oh, ja. Oh. Oh, dat zijn de stenen. Oh, nee, dit is het. Ik wil mooie stenen. Waar moet hij nu gaan wonen, papa? Oh, oei. Nu had je juist gevonden. Papa, kijk eens. Dat heb ik gisteren gevonden in het bos. Oh, zou daar als kraakje niet in kunnen gaan wonen? Dat is een echt huisje. Precies met muren en al. Oh, en dat is een deurtje. Daar moet het in. Dan wordt hem nu nat, want hier werd er wel een beetje nat in het huisje. Want de vogeltjes hebben. Dan moet dan nog schilderen. Of schilderen, ja. Dat zou toch wel heel blij zijn. Heb je een herder? Nee, dat is... Nou, papa, als wij
en u vragen dat die kindjes zijn. Zondag komen helpen, het huisje versieren. Zou jullie dat willen? Ja, maar ik ga daar vlinders op doen. Kindjes van zondag komen, hè? Dan krijgen die allemaal een zakje diamanten van de trollen. Echte diamanten. Echte diamanten van de trolletjes. Wauw! En daar kunnen jullie dan in bos iets mee gaan kopen voor het huisje te versieren.